In de reeks Zien en Wereldbeeld heb ik proberen aan te tonen wat de relatie is tussen het zien, het kijken naar de wereld en het beeld dat van daaruit wordt voortgebracht. En het is duidelijk geworden dat dit beeld geen één-op-één weergave is van de wereld zoals die daar werkelijk zou zijn. Een gedachte die we ons voorstellen. Maar dat het een construct is die bepaald wordt door de mogelijkheden, tegelijkertijd ook de beperkingen van het zintuigelijk apparaat. In dit geval ging het vooral om het visuele, niet alleen al, omdat het visuele met zijn 126 miljoen receptoren, dus alle andere zintuigen eigenlijk ver achter zich liet. Maar het wereldbeeld wordt niet alleen gevormd door het visuele, ook de andere zintuigen spelen hun rol mee. En let op het woord zintuigen, zintuigen, de middelen die zin verschaffen. Der zin in het Duits betekent betekenis. Dus de middelen die betekenis verschaffen. Maar er speelt nog een andere factor mee. In de dagelijkse beleving, die we het wereldbeeld noemen. En dat is namelijk de rol van de verbeelding. Omdat we zien niet alleen als een soort van fysiologische activiteit, als een vorm van fysiologische activiteit, maar we vullen ons wereldbeeld, het wereldbeeld dat we beleven, voortdurend aan met allerlei beelden over zaken die niet direct een weergave zijn van wat er voor ons gebeurt. In deze bijdrage wil ik de aandacht vestigen, en ik zal dat zo eenvoudig mogelijk doen, wil ik de aandacht vestigen op een techniek die ons in staat stelt om die verbeelding tot stand te brengen. En ik zal tot slot er ook op wijzen op welke manier dat deze verbeelding, de typisch menselijke verbeelding, verschilt van deze van dieren. Ik zal dat doen door aan te tonen op welke manier stimuli, meer bepaald plaatsvervangende stimuli, stimuli van tweede orde, in staat zijn om verplaatsingen, imaginatieve verplaatsingen in tijd en ruimte op te wekken. Hoe je met middelen een gedachte aan iets dat niet voor je is, kunt opwekken. En dat zal vrij eenvoudig zijn. Dat is een basispatroon. En de kritiek die ik verwacht, zal ook gerecht zijn, dat is al te eenvoudig, want in werkelijkheid is dat allemaal veel complexer. Ik heb daar twee antwoorden op. Ten eerste methodologische. Om duidelijk te maken hoe het werkt, zal iemand die wiskunde doseert aan de jonge kinderen niet beginnen met matrixalgebra, nog met het oplossen van derde graadsvergelijking. Maar hij zal beginnen met het leren rekenen, het tellen, het vermenigvuldigen en het delen. Dus dat is ook het niveau waarop ik mij hier richt. Ten tweede is er een soort van een misleiding. De gedachte dat het allemaal complex is, is eigenlijk een misleiding, een soort van een mantra. Het is allemaal complex, het brein is allemaal complex, al te complex. We kunnen dat zo eenvoudig niet uitleggen. Maar denk eens aan een piano. Een piano telt 88 toetsen. En oh god, wat is een toets? Wat is één toets met een toon? Dat is een toets met een snaar aan. En als je daarop klopt, klinkt er een geluid. Dat is een eenvoudige handeling. Maar iemand die de techniek beheerst, die weet hoe daarmee om te gaan, kan met deze een reeks van eenvoudige handelingen heel wat een fantastisch resultaat tot stand brengen. Dus wat ik hier bedoel is dat het eenvoudig patroon dat ik voorstel kan en zal met een nodige vaardigheid tot bijna onvermoede resultaten leiden. Om duidelijk te maken wat de rol van secundaire stimuli, of stimuli van tweede orde, of plaatsvervangende stimuli is, moet ik in de eerste plaats iets verduidelijken
over neurale configuraties. En dat klinkt ingewikkeld, maar dat is het eigenlijk niet. Maar met neurale configuratie komen we bij het brein terecht. En wat is de actuele of de dominante visie met betrekking tot het brein? Hoe begrijpen we het brein? Wel nu, in de hedendaagse literatuur en ook in de opvattingen van specialisten, lijkt het erop dat het brein een soort instantie is die uiteraard onder de schedel zijn plaats vindt, maar die het karakter draagt van een centrale verwerkingseenheid, een CPU in computertermen, die aanstuurt, waaruit alles tevoorschijn komt. Die aanstuurt, maar die ook alles bedenkt. Het is de bron, het is de oorsprong van het menselijk handelen. En eigenlijk is dat een oud beeld. Dat is een beeld die ontleend is aan Descartes. Want vervang het brein door geest, en we zitten bij Descartes. Namelijk, Descartes stelde dat de geest datgene is dat we van God gekregen hebben. Het lichaam, alles wat het lichaam betreft, het lichaam dat gezien werd als een conglomeraat van mechanische onderdelen, pijpen, druk, vloeistoffen enzovoort. Dus de geest die het geheel van die mechanische onderdelen aanstuurde. Een oud beeld dus. In een nieuw jasje, namelijk het brein, de neurologie. Ik ben eerder te vinden, en ik denk dat het veel plausibeler is, het gedachtegoed van Robert Trivers, een sociobioloog, maar ook een evolutiebioloog, te volgen. En hij stelt dat het brein, dus de werking van het brein, niet gericht is op het ontdekken van de werkelijkheid, op het ontdekken van de waarheid, want dat is zo'n andere mythe. Een andere mythe naast het brein als centraal stuurmechanisme. Maar dat het brein een functioneel onderdeel is van een handelend organisme in de omgeving en zijn betrachting om te overleven. Dus net zoals de benen het lichaam moeten dragen, zo is het moeten dragen in het kader van het overleven, zo is het brein, de hersenen, eigenlijk een functioneel onderdeel dat het overleven, dat de betrachting om te overleven, ondersteunt. Waarom verkies ik de visie van Robert Trivers? Wat is het alternatief? Het alternatief is de dominante visie, het breincentrisme, waarin het brein, het neurale weefsel, de werking van het neurale weefsel onder het schedeldak gezien wordt als een soort van een deus ex machina dat op een relatief mysterieuze wijze het menselijke leven bestuurt. Daar komt van alles uit tevoorschijn. En men kan het zo gek niet bedenken. Neem bijvoorbeeld de Nobelprijswinnaar en promotor van Hawkins, Roger Penrose. Die heeft zich op een bepaald ogenblik uitgelaten of onderzocht of ideeën geopperd over het ontstaan van het bewustzijn. En hij vermoedde dat het bewustzijn opgewekt zou worden uit de activiteit van microtubulen in het neurale weefsel en nog te vinden kwantumgravitatiebelden. Als dat niet verrijkend is, dan weet ik het niet meer. Maar denk ook aan Crick en Watson, meer bepaald dan Crick. Crick en Watson, de mensen die de dubbele helix uittekenden, vonden. Crick heeft zich na het DNA-experiment begeven op het zoeken naar de oorsprong van het bewustzijn. En samen met Koch, Christopher Koch, heeft hij een hypothese geformuleerd waarbij men weet dat het brein, dat het neurale weefsel, chemisch elektrisch werkt, waarbij er dus
een resonantie zou bestaan tussen verschillende breingebieden, een elektrische resonantie zou, een elektromagnetische resonantie zou bestaan, die tussen de 50 en de 70 hertz is. En dat dat te maken zou hebben, ik zou niet zeggen dat het bewustzijn daaruit tevoorschijn komt, maar dat dit toch een constitutief element zou zijn voor het bewustzijn. Vreemde zaken allemaal. Terwijl Robert Trivers zijn idee eigenlijk volkomen past in de theorie van de natuurlijke selectie, in de evolutietheorie. Namelijk dat fouten in het kopiëren op het niveau van de genetica zich veruitwendigen in een uiterlijk waarneembare verandering. En als die uiterlijk waarneembare verandering gunstig is voor het voortbestaan van dat individu en een voordeel levert ten opzichte van concurrenten individuen, wel, dan zal dat kenmerk bewaard blijven. Dus, met andere woorden, het fenotype moet zich bewijzen in daadwerkelijke levenssituaties. En dat lijkt mij veel meer bij de gronds, lager bij de gronds, dan al die hypothetische voorstellingen van quantum gravitatievelden, elektromagnetische resonanties enzovoort. Dus Trivers stelt voor, biedt het beeld van het brein als een functioneel onderdeel van het organisme en zijn strijd om het voortbestaan. Vanwaar nu of waarom? Heel dat verhaal over het brein. Wel, omdat ik het belangrijk vind dat het brein tot zijn werkelijke functie, tot zijn werkelijke positie, naar mijn aanvoelen toch, wordt teruggebracht. Want in het brein krijgen de neurale configuraties, vindt de vorming van de neurale configuraties, waar ik het eigenlijk over wil hebben, zijn plaats. Krijgen die daar vorm. In 1949 heeft een Canadees psycholoog, Donald Hebb, ontdekt of vastgesteld dat bij een bepaalde prikkel er een bepaald netwerkje ontstaat. In het complexe netwerk van alle mogelijke verbindingen krijgt een bepaalde verbinding zijn vorm. Stel dat men een boom ziet, wel, dan krijgen een bepaalde knooppunten worden geactiveerd en er wordt een relatie gelegd tot die knooppunten. Dus iedere keer dat men een boom ziet, wordt die configuratie versterkt. Dat is dus de verdienste van Donald Hebb, die op een vrij begrijpelijke manier het verband legt tussen een waarneming en de neurale neerslag ervan, de neurale configuratie. Er zijn dus drie fasen. Ten eerste, de neurale configuratie moet vorm krijgen. Dus een waarneming, een prikkel treedt binnen en activeert een aantal neuronen. Die activeert die niet alleen, maar legt die in verband tussen die bepaalde neuronen. Het opnieuw zien van of het opnieuw waarnemen van diezelfde prikkel versterkt die band. Het niet zien, het afwezig blijven van die prikkel, verzwakt de band. Dus je krijgt dus een versterking, naarmate de situatie zich steeds herhaalt, krijg je een versterking van die bepaalde configuratie. Dus bijvoorbeeld het element boom heeft één bepaalde configuratie. Dat is één. Het komt tot stand, het wordt versterkt en het herzien of iets dat aan die boom herinnert, brengt die configuratie opnieuw tot leven. Dus er zijn dus drie stappen: de vorming, het onderhoud en de her- of de reactivatie. Die aanleiding heeft, als die configuratie geprikkeld wordt, komt er een herleving tot stand die te maken heeft met de oorspronkelijke prikkel. En op die manier zijn we aardig op weg om de functie van secundaire stimuli aan te geven. Ik wil dat nu in verband brengen met een zeer concrete situatie. Dus de vorming van de neurale configuratie, het onderhoud ervan en de reactivatie. En ik zal dat doen aan de hand van een zeer eenvoudige situatie uit het reële leven. En laat u niet misleiden door de eenvoud ervan.
Laat u niet misleiden. Ik zal u vertellen op welke manier, of ik zal illustreren waarom niet. Neem het computerbesturingsprogramma Windows. Dat is een complex geheel. Dat presenteert zich als een complex geheel van ontiegelijk grote mogelijkheden. Niemand gebruikt ooit alle mogelijkheden die in dat systeem aanwezig zijn. En toch gaat dat terug op eenvoudige schakeltoestanden, namelijk aan en uit. Op het niveau hoger op 1 en 0. Dus wat ik hier doe, is een eenvoudig op het allerlaagste niveau iets proberen duidelijk te maken, wat met de nodige sofisticatie leidt tot zeer ingrijpende gevolgen, realisaties. Goed. Neem, veronderstel de situatie waarbij een aantal vroege hominiden bezig zijn met het reinigen van huiden door middel van een steen met een scherpe rand. Die steen met een scherpe rand noemt men gebruikelijk een schraper. Nu, een schraper, de eerste betekenis daarvan is het verwijderen van het vuil en het vet. Dat wil dus zeggen dat de functie de allereerste betekenis is van het voorwerp. Maar tijdens die activiteit komt er een slam naderbij. En een van de medewerkers gebruikt zijn werktuig om de slang te doden. Op die manier krijgt dat werktuig een tweede betekenis. Een toegevoegde betekenis. Als men nu aanneemt, verondersteld, dat die mensen 's avonds rond het kampvuur zitten. En die steen wordt gepresenteerd, die schraper wordt gepresenteerd. Dan zal die niet zozeer verwijzen naar de eerste betekenis. Namelijk het gebruikelijke schrapen, het reinigen van de huid, maar naar de tweede toegevoegde betekenis. Op die manier verwerft het object, het werktuig, een functie die het tot nu toe niet had. Namelijk, het reactiveert de neurale configuratie die verbonden was, of die verbonden werd met het doden, met de gebeurtenis van het doden van de slang. Op die manier krijgt het, wat Vygotsky noemt, de functie van een stimulus van tweede orde. Een plaatsvervangende stimulus. Dat wil dus zeggen dat een tuig, een element, een object, functioneert als een stimulus voor iets dat daar op dat moment niet is. Maar toch een herleving aan dat oorspronkelijke moment tot stand brengt. En wat is dat anders dan verbeelding? Met andere woorden, het presenteren van een secundaire stimulus, een object, maakt het mogelijk om herlevingen tot stand te brengen. Twee zaken. Eén, het laat dus toe om herlevingen tot stand te brengen. Er is hier iets ingevoegd, namelijk niet alleen de oorspronkelijke stimulus, maar een stimulus van tweede orde, van plaatsvervangende orde. Ten tweede, en dat is het belangrijke, en het onderscheid met verbeelding bij dieren, want ook dieren hebben verbeelding, dat is namelijk dat die hominiden, die vroege mensen, zelf in staat waren, om verbeelding tot stand te brengen door het presenteren van een object, van een stimulus van tweede orde. En dat is een belangrijk onderscheid ten opzichte van dieren. Kortom, als we het over het wereldbeeld hebben, en daar heb ik het uiteraard niet over de ideologische invulling, maar over het conglomeraat van fysiologische, ervaarbare constructies, dan gaat dat over een samenvoeging. Dan omvat dat een samenvoeging van aan de ene kant stimuli van primaire orde, van eerste orde, namelijk de gevoeligheden die ik beschreef in zin en werkelijkheid, de effecten, de gevoeligheden, de ervaarbare effecten van de gevoeligheden, enerzijds, en anderzijds de recyclage daarvan, het herbruiken daarvan, mogelijk geworden door de manipulatie van middelen, van objecten, als stimuli van tweede orde.
Dus die twee zaken samen, dus alle zintuigen, betekenisgevende effecten, enerzijds, anderzijds, de recyclage van neergeslagen effecten van neurale configuraties die aanwezig zijn. Ik dank u voor uw aandacht.